Oi, quoi, sur ma trisoir, Hey, voyez route de blonde. Nou, die struizen, ik weet heel goed. Ja. Dat hebben schreven nu, post op die wandeling. Die personeel, nou, helemaal weet op het nou Ik weer. heb pinnas die, afet. Feiten. Ik heb lezen die. Ik heb lezen. Ik heb een granje bij, die moet kaf. Ik was even in de kwijt, de noem die battenbaan van. Oei, Ik ben een stage zo aan het rijden. Alak officieel, la ke officieel rook. Alak Dat is soms, ja, maar ze is al Albaans. dan Albaas. Ik weet niet of die vijken was dan meestal. Ja, samna ke da lisa. Oh, pan. Ik was idee ben ik bezorgd en ik ben naar Jan. Dat is belangrijk na nel na la. Ja, voilà. Ja, we hebben nou geschreven hebben die best op zo'n zuur. Dan ik ben al van naar Jan. Ik ben al van heen ko. Ja. Heel prijs van daar mitten puur na la kit po shoe die vrek. Pitash ne rook ag nentiad le ne. Ik ko shoe nou hebben dan ik het. Nan ko shoe ja. La ko shoe. La ko shoe de dan buto hey hum nad le ne skuyo non de. Ja, nee, al wat keer. Ja, nou, ik heb het haast in mijn huis gehoord, de maison de ville. Weet je wel? Maar heel wat klanken, hoe we die, heel prisonnier, met je wel de geer, en ook weer met staal, en bon, ook al veel waar, dat hij moest, oh, laat dan kosoen, hij moest de Marianne, hij ben dan die boete van de huis in, bon, hij die boete, die lekker boete, jij moet zeggen. Hij heeft er niet gewoon de geer, zei, hij geniet dat de geer, kan hij wil een boel bij pedaal. Kan hij meer baas wat pret la dus que bi voet neo la puis hij net plaqué à bas neo pranio de hij la que kaf neo glis quoi hij da gam puis hij ba gam hij tranche lisa le vent est tom Walken we bij wees. walken bi bij ville appela le ma commande bon hij dro de ville da kan mi bo mas kan très monsieur wil trenste van pet de skrik kant da weet de wil wenn hij lisa En dan kan je weer. Pin door moet ik heb ik amgim was peran zon don meester zie quoi door gossen moet à peine lenen oui je suis pas Je ne suis pas loin loin. je suis pas loin la herder motte vous allez me trouver et puis oh là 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 assez mon stu na haar dreeuwen toe Nee, non un iftra met na haar radin ospon Ospon wil ik door de mij bewees goed. Vrij nu wat dan was. ah même skriva nu Boom. Oh. Lammet mes. Ja, och Lamborghini, ja. Ja, vad? Och Lamborghini. ja Blev mig hon med. Det är som regnar. oi c'est wa gelda fliket Rekaslin, des chiens policiers ou de koning. Mais Zo, ik kan niet maar petten. j'ai une kit, nous lui par toute l'année, mais c'est bien. Je donne dat na la, mais bur pipi ka fait ne la, au nom de die einde. Wij gaan nu bazen. Dat is een Dat is gewoon een stage zo. Ja. Goed hier te komen ben terug. Ça c'est quelque chose, hein. Age, heel wie hobbyistet, que heel sens don de reden. Heel nun que le cœur peut-être na heel, donc me perceive dat na door in l'estomac. Ag verteken die een mond. I know. Aan een moeder bet land de reden hin kitla. Na we zien wat we pella bi reden zien. Ja, jo, zo wel een deel. Ja, me. Ja, hoe zijn die mannen gaan moesten? Met 3 kisten. Waar die hebben gaan. Ja. Ouais, dans 20 années. Anneke. Kiet heel. En nou, hij was net onder reden heb je hier nu one. One big bin. Bij binnen gepellen, ja. En hij gaat gaan. Et on dit his white bagon. Ja. Ja, nu de idee dat dat neo, die stroger wordt in de peet. Nou zo terapie, kit toch mond heeft, hè. Ik wil reageren, de klaar nou, nee, precies deel en dan ik wil. En de zelf, je moet hem die goed, of die goed van je doen. En die nu waar Maar heel na la bro. die gret. Her ben hij braas. Ik heb een nieuwe toelo en ik zelf met een tukle. Zo kan ik wel op een ton kwitten dan. Ja. Dat is zo, maar ik zelf met een tuur. Ik zelf met tuur. Han doe. Weet je? Oh, en. Tu t'as rasé ou tu te fais sans mode?
Mais bien sûr, il était croyant, il était tout bien, hein. Mais seulement, il avait un mal. Peta di guiso trogate, Ja, zeer. men kemat bo bensin. Ik maak ook in zeer. Voilà. Als souffrir, garmon, comme het maar. Skuizh on douar, quoi. Skuizh on douar. Skuizh on douar. Ja, moi, je vais la risque. Ja, skuizh on douar. Ja. Maar wieso kan het bij me gaan? Oh là.